Welkom bij de Werkspoorfabriek. Het eerste wat eigenlijk opvalt hier is deze prachtige gele kraan. Ja, deze kraan werd vroeger gebruikt toen de Werkspoorfabriek operationeel was. En die hebben we dus behouden in de nieuwe herbestemming. Nou, wat jullie eigenlijk hier zien staan is de bouw in volle gang. Mijn naam is Eldin Fajkovic. Ik ben parametrisch ontwerper bij Sustainer Homes. Nou, dat houdt eigenlijk in dat ik een ontwerp maak binnen een computer. En dat programmeer ik zodat het eigenlijk in allerlei andere grote fabriekshallen ook toepasbaar is. Ik ben Gabrielle Muris. Ik werk voor Erfgoed Werkspoor Utrecht. Dat is de eigenaar van historische panden in het Werkspoorkwartier. Wat bijzonder is aan dit gebouw is dat we het proberen zo duurzaam mogelijk te herontwikkelen. Nou ja, in principe is traditionele bouw altijd zo geweest dat we eigenlijk op een gegeven moment altijd met het eindproduct afval zitten. Nou, dat stapelt zich letterlijk op. Ja, het box-in-box systeem is eigenlijk circulair op meerdere niveaus eigenlijk waren. Dus als je kijkt op ontwerpniveau, dan kunnen we eigenlijk alle wanden demonteren en op een andere manier neerzetten. Zodat we ook naarmate er bedrijven verhuizen of fuseren of krimpen of groeien, het kan blijven bestaan. Op niveau van element weten we precies wat de maatvoering is en is alles gelabeld. Dus kunnen we het eigenlijk ergens anders ook toepassen. En als je helemaal inzoomt op het materiaal, het hout, ja, dat is eigenlijk gewoon een hernieuwbare stroom. Dus dat kan weer gewoon terug de biosfeer in, mocht het ooit echt op de afvalhoop terechtkomen. Dus we hebben hier een schroefloos wandsysteem, dat we zo min mogelijk schroeven willen gebruiken. Dus deze, die kan je er eigenlijk heel erg makkelijk inzetten. We zijn gaan samenwerken met Sustainer Homes, omdat het een Utrechts bedrijf is. Daar kwamen we mee in contact via de stadstuin. Toen we hun werk zagen, waren we direct onder de indruk. Mensen kunnen straks hier weer komen kijken hoe zij het gedaan hebben. En hopelijk inspireert dat een hoop andere mensen om ook de stap naar duurzaamheid te zetten. We zitten hier dus pas 2 weken, dus we hebben net een verhuizing achter de rug. Het is gewoon heel erg transparant opgezet en ja, dat geeft gewoon een heel mooi saamhorig gevoel in zo'n oud pand. Wat we er wel van geleerd hebben en überhaupt door de samenwerking in het Werkspoorkwartier is circulair bouwen toch veel meer op de agenda gekomen. Kijk, onze core business ligt vooral in het herontwikkelen van die oude industriële panden. Nou ja, dat is al stap 1 in circulair ontwikkelen natuurlijk, dat je ze niet afbreekt. Maar door dit systeem erin te gaan bouwen, ja, we proberen het wel zo duurzaam mogelijk te doen. Het opbouwen van het circulair houtsysteem, dat ging eigenlijk gewoon heel erg makkelijk hier. Ik denk dat het overal zou kunnen. Ik denk dat het ook op grotere schaal zou kunnen. Ik denk dat we naar een toekomst gaan waarin veel meer naar elkaar gekeken zal moeten worden. En waarin we elkaar niet moeten gaan zien als concurrenten, maar echt samen proberen de wereld beter te maken. Ik denk dat plekken als dit inderdaad heel belangrijk zijn voor de economie van de toekomst. Zeker hier in Utrecht merk je dat er een hele sterke creatieve economie is met veel kleine bedrijven. Ik denk dat de kracht van dit gebied wel is dat we gewoon gaan doen en gaandeweg leren. En ja, je moet gewoon je nek uitsteken, beginnen en niet bang zijn.